Let op, let op. Pas op daar. Speciale bandproef, hè? De Toro hebben we aangeschaft voor het hele onderhoud van dit park. Het Doepark. En we hebben hier nogal wat vierkante meters gras liggen. En het afgelopen jaar hebben we met zo'n handmaaier. Het was zwaar werk. Echt heel zwaar. Dat was zweten, zweten, zweten. Maar ondertussen, ja, het is uitgebreid. 4000 vierkante meter met een handmaaier te doen, dat is te veel van het goede. Dus toen zijn we gaan rondkijken, gaan rondneuzen. En toen kwamen we uit op deze El Toro. Een mooie, wendbare machine. Prachtig om heel het korte draaicirkel. Verschillende maaihoogtes. Heerlijke vering zegt erop zitten. Dus al met al een hele mooie machine. Puur. Ja, u had natuurlijk ook wat schapen niet meer kunnen zetten. Ja, dat had ik ook gekund. Ja, maar ja, wie zorgt voor de schapen? Hè? Dus we zullen. Dus nee, geen bedragen. Zeker niet, daar gaat het niet om. Nou, je zit erop alsof je er heel trots op bent. Nou, dat zijn we ook. We vinden het ook prachtig mooi dat het bestuur daarin mee is gegaan. Want we wilden echt investeren in een goede machine die jaren zeg maar meegaat. We hebben ook nog wel gekeken naar een elektrische, maar die zijn nog zo ontzettend duur. En dat is net het begin van de ontwikkeling. Dus we zijn tot deze overgegaan meer en meer dan tevreden. Zonder een baan. Hij loopt nog wel op benzine. Hij loopt op benzine. Alleen we zitten straks nog wel even met de stalling, want het paviljoen, dat is nog niet klaar. Daar moet hij binnenkomen. Daar is een speciale materialenmagazijn, zeg maar, voor ons. Maar ja, dat is nog niet klaar. En gelukkig een van de vrijwilligers, onze penningmeester, die heeft daar een plekje in de Hagenflat, in de parkeergarage, kunnen regelen. Dus tot aan de opening van het paviljoen vindt hij daar zijn onderdak. Mooi. Dus dat wordt elke week een keer maaien? Dat wordt in het begin elke week één keer. En richting het echte groeiseizoen, dan wordt het wel zeker twee keer in de week. Twee keer in de week. Twee keer in de week, ja. En dan hebben we hier het gezond, we hebben het toegangspad, we hebben daar het Sint-Jozef-terrein, wat we ook dus beplant hebben. Maar daar lopen dus ook graspaden doorheen. Ja. En daar verder achter richting de Krikkenstraat. Dus al met al zitten we toch zo rond de 4000 vierkante meter. Het doel is natuurlijk om de mensen hier te laten komen en te genieten van het park. En dat zien we eigenlijk al de afgelopen weken met het mooie weer. Je ziet de mensen hier allemaal komen. Het is puur voor het Doepark. En hij wordt niet uitgeleend voor andere projecten om te maaien. Echt niet. Dat is niet de bedoeling.